Van de morgen om 8 uur iepen de nije Aldi supermerk in Dokkum voor het eerst de dwarren. De Oranje Man is het gebouw in rap tempo delzet. En nu is het klaar. Super blij. Ik ben er super trots op dat we wat we hier delzet hebben. Het is echt een hele mooie supermarkt geworden. Prachtig. De nieuwe supermerk is hemelsbreed, maar 50 meter opschoot in vergelijk met de oude locatie. Dat is een bewuste kar, omdat de Aldi nou Deunjonken de Albert Heijn zit. Het grote voordeel hiervan is natuurlijk dat de klant, want het gaat eigenlijk uiteindelijk om de klant, dat hij de auto gewoon buis delzetten kunnen en dan in één keer alle bjatskippen hier doen kunnen op dit hele mooie plein. Dus dat is een hele goede set. Wat er met het oude gebouw gebeuren zal, is nog net bekend. De Aldi had nou vooral een inhaalslag maken met groente en fruit en met de ballenafdeling.